Ik kom jullie feliciteren. Jullie zijn genomineerd voor een Visit Limburg Award in de categorie gastvrij. Wauw, chic. Ja, en ik heb iets lekkers bij om te vieren. Top, kom, we gaan het samen proeven. School, hè? Chris, wat doen jullie hier? We zijn een kleine familiale kamperplaats, in Kestenen gelegen aan de Maasplassen. We hebben 21 plaatsen en de mensen komen hier aan met een camper en mogen zelf een plekje kiezen. En wat maakt van jullie dan zo'n gastvrije camperplaats? We zijn zelf ook camperaars en volgens mij zit het echt in de hele kleine dingetjes. Bijvoorbeeld een hartelijke verwelkoming, dan de namen op het verwelkomstbord. Ik bak heel graag wafeltjes voor de mensen en dan kunnen we ze gezellig samen kletsen. En ook heel regelmatig wordt de barbecue aangestoken. En dan hebben we zo'n warme verbintenis met de gasten onderling en dat is echt wel heel fijn. En waarom verdienen jullie die awards voor gastvrijheid? Dat zou echt wel een hele mooie bekroning zijn op ons werk, omdat we iedere dag echt ons best doen voor iedere gast.